Dit is Uniek Prinseske. Yildo. Hey. En hier hebben we Jacobien. Joehoe. Hey. En hier hebben we Jacobien. Nou, ik ben nou dus even bij Horses to Fly. En de hinders mag ik gewoon even los lekker weer. De regels zijn net zo streng als in Oreland. Deze mooi naar Canada, dus dan zijn de regels iets minder streng. Oh. Hey. Hey Ryan. Hey. Nou, mooi plakje zie je net. Prachtig. Maar dan ben je daar, snijing enzovoort. Snijn? Snij. Ja, dan 2 maanden. Ja, dat mooi hè? Dat wij binnen. Jacobien. Smit moet er net wel bij. Oh. Ja. Ginny. Hey. En Frida. En Welmoed. Oké, kleine Welmoedje staat hier. Frida en Ginny. Dat is de eerste stal. Hey Gin. We staan lekker te knabbelen. Hebben lekker hooi. En dan hebben we de andere 3 ook al op volgorde hier staan.
Neem op. Dus alles staat lekker te knabbelen. We're gonna just put her in the box. So can you take her in? Oh, yeah. Is this one? Hey, Frida. Good girl. Yeah. Good girl. Good girl. Hey, guys. Two friends. Jacobine. Dildo. Frida. Good girl. More. Good girls. Jenny? Frida? Jacobine?